heavenly home is bright and fair. I feel like traveling on. No pain or death can enter there. I feel like traveling on. Yes, I feel like traveling on. I feel like traveling on. My heavenly home is bright and fair. I feel like traveling on. Its glittering towers, the sun all shines. I feel like traveling on. That heavenly mansion shall be mine. I feel like traveling on. Yes, I feel like traveling on. I feel like traveling on. My heavenly home is bright and fair. I feel like traveling on. The Lord has been so good to me. I feel like traveling on. The Lord has been so good to me. I feel like traveling on. Yes, I feel like traveling on. I feel like traveling on. My heavenly home is bright and fair. I feel like traveling on. Yes, I feel like traveling on. Wel van Busze reden, wat dat is. Maar ik wilde op 2 weken aanchecken dit moment. We hebben ons een wo mensen op Busze opchecken doen. Wenn mensen dan zeggen, je neigt op werken te gaan. Wanneer alles te zijn is, wat ons geschmack is te eeuwen, dat de mens geändert heeft, dan heeft de mens niet geändert. Weet je wat is een andere weg, wat ik wel veel dollar geven, als we God dan aanchecken dat. Ik leef ganz klar in Busze, because ik wil niet te zeggen, wie ik wil vragen of we Fehler merken doen, ik geloof, we würden alle sagen, ja, wie doen, wie komen kort. Maar hier is manchmal de gedanken, wat, wanneer we waren op de field gaan, naar de fiendste engel laten ons leven invloed geven, weet je wat, we waren niemand goed genoeg zijn, wat niemand schaffen. En mij is het wichtig dat we verstaan dat we God ons aanchecken dat. En met God toopt, dus de kracht om dingen anderen omwengen. So ik wil de Bibel nemen en ik wil naar Lukas 18. Ik wil het eerste gerne gedanken hier uitbrengen wat mij in de Bibel zo wichtig zijn. Deze instelling, wat deze 2 mannen hier hebben, wat Jezus geopnamen dat. Wie zijn we zeggen, in ieder geval, want Jezus dat zeggen dat, dat woord heeft, ja. En hij heeft ons het Beispiel hier, in Lukas 18, vers 9, vangt hij aan, zo staat. Hier zijn we. De Farizeeën en de taxcollector. So vers 9 vangt hij aan, hij zegt in deze geschichte, begevenheid, dat zijn van de mensen, we hadden te veel in zichzelf, dat die werden gerecht en die kijken op anderen op, die hielden niet veel leer. En weet je wat ik nou merken dat, wanneer in het Oude Testament aangaan dat, wat de ganze tijd met Jezus weer, en wat aan wat de Farizeeën aanstelling weer te de mensen. Zij werden door. Dat meint, wo zij weer aangeboren, de groep, wat zij weer een schriftje leren, zij kennen God, zij wisten immer beter als de nächste. So al die andere Juden, die waren met je leeg geteld. So even juist die jingen door. Wanneer we aan denken aan Petrus en zo weer, wel, dat we ons vastgemaakt. So de Juden hadden ook deze indruk, want ze eerst een Farizeeën zagen, dat weer een mannen, dat weer een bovenop. Die hadden het alle top, die wisten wer God weer. Die hadden het, een Beispiel, wanneer ik onze steden begevenheid hadden, wanneer deze mannen naar God ging, dan weer telt het zeer veel meer als wanneer er een evangelie hand ging. En Jezus, die had het klaar, ja. Jezus, die kon, wenn Jezus God weer, hij kijkt naar wat, ne, en hij zegt, deze Schicht hier, die Farizeeën hier, ik weet niet wat die geloten hebben, hij heeft een beeld im Kopf, niet zo. En een andere man, hij staat hier in eng af, maar hij komt ook in een tempel door. En weet je, hier is het ding, wat we mensen zo klaar zijn dan. Die Farizeeën hoort aan, ja. Die kunnen zo schijn beten, die wisten rechte wieder, die had alles neu gekomen.
Weet je wat, de taxcollector komt hier aan en die valt zich een beetje drank. Waarom valt hij zich zo dood? Wel, weet je, manche Juden hier, ik kan een beetje gedanken hier zitten. Dit is Engels, maar we worden op teach te krijgen, ja. Kijk maar, wat we geloven doen, dat worden onze gedanken. Okay? Kijk maar hier, dat is meer een wichtige punt hier. Wat geloof ik van God? Wat geloof ik van zijn woord? En wat geloof ik van mezelf? Weet je wel, die dingen die dagen in ons leven uit. Wel, het te zijn wat de Farizeeën denken. De Farizeeën hadden nachher de 613 geboten. Wat zij weer veel wat God gegeven hadden. Weet je wat, de Juden hadden zeer veel erbij gedaan, maar 613 stekte weer. Want waar kon 613 geboten nog komen? Dat je gewoon. Maar de Farizeeën hielden zich te ver, wie zijn de mannen. Hij geloofde dat in zijn hart, dat zij weer in het Oosterwereld te fall, zij wisten beter, zij hadden de schrift, zij wisten dat, die hadden niet manche met God. En nu komt een andere man aan, weet je. Kijk wat hier passiert, dit krankslag, dat komt ook aan, en hij wil God aanbidden. Weet je wat, hij blijft al een haakbaan. Because weet je wat, hij betraagt zijn leven, en hij kan in zijn leven al zijn, welk hart hij komt daar. Maar dat kunnen de Farizeeën bloos op zijn weg zijn. Dat we alle bovenop, hij hoort het taub, niet zo, en dat zij bidden dat. Kijk maar hier, dan de Farizeeën het eerste betragen. Zo zij geloven dat het worden zijn gedanken, zo denken we. Ons denken dat wat zoals we worden, zoals we ons opstellen doen, niet zo. En dan kijk wat hier passiert net, en zijn gedanken, hij weer bloos een fijne mens, hij weer een betere mens, als Jana. En weet je wat zijn emotions is, dat emotions op meint, wat we feilen doen. En hier zegt het hier, het Engelse woord zegt contempt. Contempt meint waar ik dem nächsten hulp vernus. Ik ran hem door met weer met werken. Ik hou hem voor door. Ik zie hier. Nu check wat bij de Farizeeën passiert. Hij gelooft dat met zijn ganse hart. Dit is wat ik zie. Dit is de laatste weg. Weet je wat ik studeerde me mal Johannes 3. Waar Nicodemus naar Jezus komt daar. Weet je wat ik geloof Nicodemus wie een gans vervallen Farizeeën. Die kwam naar Jezus daarna. Hij deed nog Jezus met aanschmeichelen. Hij zei, Jezus, wie weten, du bent een profeet, du bent een leraar van God. Hij vroeg niks voor het over je leven, niks niet. Maak je dan? Dat wordt weer de klaar. Die vraagt niks voor het over je leven. Jezus vertelt hem dat, because hij zei, du bent een leraar in Israël en du kanst dat niet, zegt hij. Zo in de leiders moet gaan, dan we zijn die veilige mensen die taxcollector dat ze kennen met te doen, en we worden die jongens bij de lezing komen. En hier zegt hij in de kloor, ja. Maar de Farizeeën, die gedanken leven, die emotions hier. Die emotions meint ze veel nou. Dat hier is het woord, het Engelse woord contempt over heel gaan. Contempt meint ik hold hem right next en zo van, leer je het, bied praal, is niks te zeggen. Ik word eerst im Himmel zijn. God wordt mij ondergaan. En weet je wat, zijn werken bewijzen dat. Weet je wat, ik leid af, dit is wel mijn taxcollector hier ganz afgesnutst in zijn leven daar. Die wordt hem niet gewoon dem hand rieren laten. Die wordt niemand te hand gaan. Weet je wat, die mensen, die Farizeeën besonders, die wunderen het zo van wat met Jezus wordt met zinnen. Zin dat op zijn. Kijk maar hier. Maar Jezus had een ganz ander ding. Weet je wat hij maakt hier? Wenn Jezus God is, hij zegt in vers 9, hier zegt, hij vertelt die Sheikh, hij deed hij daarop vertellen dat hij wat zo gerecht werden en op onder opchecken deden. Dan zegt Jezus dit, kijk maar, 2 mannen gaan op in de tempel te beden. Eins een Farizeeën, de ander een taxcollector. De Farizeeën staat op en deed beden, ze staat te zichzelf. So. Hij redt het bloed, dan komt het hier uit. Niet zo. Dan zegt Jezus dit, hij zegt, God, ik dank die, dat ik niet zie zo'n mens als andere mensen. Ik zie niet een steler, ik zie niet eierig, ik zie niet ehebreken, en ik zie niet Mozes zo'n taxcollector hier. Kijk maar hier, weet je wat, hij is bovenop. Hij is volop. En weet je wat, ik weet niks van, als das taxcollector alle gehoord heeft wat deze man gezegd heeft, maar weet je wat, dem zijn hart deed wij nu. Because weet je wat, hij voelt zich niet meer waardig voor God te komen. Because hij kon het ondergaan zijn leven, wat hij vierde, dat jij van hel je God. Maar niet kijk wat Jezus hier zei. Jezus zegt in God. Kijk maar vers 12. Dit is man wie dan zegt, ik de vasten 2-maal de week, ik de tiendel afgeven van alles wat ik aankrijg. Dat is even peper en alles wat aankrijg wordt 10% afgegeven. De hele, de 13 jaar zijn wat een punt nog. Plus die hadden geen gemeenschap met God. God weer heet af. Zij weer een baaste. Maar deze mens hier, die vangt aan te beden. Maar kijk wat is taxcollector dat. In vers 13 zegt Jezus dit. Maar de taxcollector die stond zo'n eng af. En weet je wat, hij met hem recht afweilig, hem zijn kop opheven, zijn ogen om hemel beheven. Weet je wat, hij deed zo dit. Hij zegt de man, die zich op zijn borst slaan. En hij zegt, God, zij mir zinder gnädig.
Weet je wat Jezus hier zei? Dat vers 14 zegt, ik zei je dit morgen, de ging uit zijn huis, je rechtvaardig, justified op Engels, joh. Hij zegt, en steht de andere door, dit is de Farizeeër. Dan zegt Jezus dit, kijk maar, ik zei tegen u, dat dit morgen, der is je rechtvaardig, en steht de andere, voor iedereen wat zichzelf wordt erheven, dem wordt je demütig, maar der zich demütigen dat, dem wordt erheeft. Okay? So dit zijn juist zijn ene weer, alright? Ja, so hier zijn twee mensen, ik weet niet of er zoveel verschieden werden aangetrokken, en ik leid de taxcollector wie een welhabende man, maar wat hier passiert net, is wat God zei, hij kijkt hem hard. Dit is zoals het is. Weet je wat wie mensen, wanneer we mij horen denken dat zo'n mensen, dat zijn plus fijne christen, die kan alles doen, die kan recht beden, die kan alles nog komen. Dan checken we naar die, dan denken we zo, man, want ik ook moest dat kunnen. Maar weet je wat, wie weten gewoon wat een mens zijn hart voor God is? Dat is Farizeeër, dat juist het erwähnt van wat een mens zijn hart werkelijk is. En weet je wat een antwoord is, wie mensen gezond zijn hieromhoog, wie dan veel dollar rechten, je rechten, jij zei, wie zijn niet rechten, wie dan rechten veel wat de mens van uiterlijk zich afstellen dat, want de mens heeft gezegd, mij dat leidt, ik wil een anderes in mijn leven, en wat hart maar hier, weet je wat, wanneer ik kraak zo dat, als ik denken doe, dan heeft hij was niets te doen. En wie weet niet wat er bij God stond. En ik was eigenlijk klaar te maken. Ja. Kijk, ik wil eerstens wie wel niet rechten, maar zoveel Moldavië, want mensen uit een zeer schwer leven uitkomt, en wanneer ik krijg dat beschikken dat, krijg dat noodkamp, zoals ik denken nou, dan is dat niets niet. Maar hoe staat de mens bij God? Dat weten we niet. Ik zei, jij zegt, dat moet je vroeg checken. Dat moet zijn waar hij wiederkomt. Ik wil nog verzekeren te erklären hier met gedanken. Ja, so, dit is het Oude Testament. Dus wie ving dan, ja, dit is een beeld, maar dat verstaan, ja. Kijk maar, hier is Jezus, waar hij in het Oude Testament is. Hij zegt hier, rein alles komt van ons hart, ja, our hart. Kijk maar, hij zegt dat, zoals ik denken doe, zoals ik leven doe, zoals ik denken doe, zoals ik feilen doe, en mijn woorden komen van mijn hart eruit. Alright? So, Jezus heeft den Farizeeër en Nicodemus, dat moet klein merken, de einzige weg, dat die worst het himmelreich zijn, dat is van die worst die demütigen. En dat meint voor God, dat meint niet unbedingt voor mensen, maar voor God worst die demütigen, dat die besten zijn daar. Because weet je wat, de Farizeeër, die weer een volkomen. Die veelt het on niets niet. Die weer een drijf, want helemaal de tijd wordt komen. En weet je wat mij moet verstaan is, dat zijn dezelfde mannen, die schriftgeleerden, wat het alle tjanen, die leiden juist om Christus snel. God zien ze in. Leiden niet om Christus. Nu komen we bij hier, nu komt deze Farizeeër, ja. Maar weet je wat, de yes wat in de Farizeeër weer, dat vingen we in het Nieuw Testament ook. Wie mensen worden als christen aan, wie hebben ook trouble met deze dingen, ja. Wie dan zo lijk rechten, wakken nou, dus de mens deed. Want hij zegt mij dat leidt, ik wil anders, maar de mens maar krijgt onze recept dan ook komen, dat waardig te zijn is. En wie vieren ganz anders, God kijkt naar het hart hier. En weet je wat mij wichtig en waardevol is, ja. Als God, wat hij deed. Kijk maar, de mens wat hier naar Jezus komt, ik wil niet dem thema aangaan, maar kijk maar, 1 Johannes 1 vers 9, dat zeg hier, dat krijgen dan wer het is, dat kan Farizeeër zijn, dat kan een, ja maar hij neemt dat aan, wat Jezus van Sidon heeft, hij bekend dat. Ja, die stofte de zin in de stad waar op in Christus, dan is dat hier, ik noem het als een baby in Christus, ja, dat is een nieuw mens. Ik vroeg in deze laatste week bij mijn centrum, had ik deze gedanken komen in, zo van niet Christus, van hij zum geloven komt dat, hij wil niet voor Jezus leven, niet zo. So wie mensen, wie worden helemaal zo denken, wel dan moet je volkomen zijn, je moet perfect zijn, je moet je alles recht nu al weten. Dus dat je gaat toch nog. Mannen en vrouwen, we ouderen zijn hier. Is jullie baby's te welkom, wie je verdrisselijk dat je niet reinvoets gaan kan? Wie het al? Nou, geen weg niet, hè? Dat is geen kind, die kon je niet meer al dat. Maar wat vind je? God, wie ons zijn leven heeft. Geloof je, die wordt voets verdrisselijk van wanneer rein alles weten en hoe komt dan? No. Weet je wat, en dat er veel moet zijn, want God rechnet dat in het hart, wer we zijn, wat ons jankert, wat is mijn verlangen, wil wel ik voor God leven. Weet je wat, we zijn op deze wereld, we zijn ons irdische Körper hier, ons Fleisch namen we dat, en die wil niet God dienen, op geen weg. Dat Fleisch is rebellisch en geen aan, die wil niets van God weten. En weet je wat, dan zijn we nog in een wereld, waar alles een rebellische wat heeft, ja. Drinkerie, drugs, ehebrek, dat wordt nog geschroven, dat is een sterke ding in onze wereld. Nu is nog ons Körper wat het nog interessiert, en jankert, en hier is onze zeilbaan, ja.
Nu heeft God ons scherpen deze zeilen aangezet, Tim der eerst leven gaan, because hij wil die zeil een dag 3 gaan. Niet een scherpen, niet wil hij gleich 3 gaan. Maar deze zeil wil hij 3 gaan. En wat je dan mooi kan dat, kijk maar deze zeil hier, en ons scherpen hier, en ik weet niet waar onze zeil zit, ik niet meer zo verstaan, maar kijk maar hier, God heeft ons een zeil gegeven, een scherpen aangestapt, en nu leven je op deze wereld hier bijna. En weet je wat, kijk maar hier, wat God hier zei, dat ik wil geen kracht zijn, ik zie met die, ik wil die helpen. Dat is wat God zei. Maar kijk hier, waar mensen aankijken en waar God aankijken, dat weet je wat, het zijn 2 verschillende dingen. Wie gelooft mij, maar hij zal wieder zijn, hij zal met mij verstaan kunnen. Weet je wat, God kijkt anders naar. Hij kijkt naar dat hart, wel dat hart voor mij werkelijk leven. Jank dat hart, opstaan voor mij, want ik heb al niets wel meer. Als het door, ja. Ik moet hier, ik wens, we kunnen veel dollar voor God leven, als voor mensen tevredenstellen leven. Veel ja. Met mensen toe, met God niet. God is leicht om tevreden stellen. Mij als het klein worden, God is zo leicht om tevreden stellen, hoe immer ik zie van jou, God is waarlijk bij mij te komen en mij helpen en dit leven hoe ik van jou zie. Maar weet je wat, we mensen aan ons checken dan en zeggen, maar die verzekert niet meer. Zo checken mensen dan aan. Maar weet je wat, hoe is ons hart van jou? Want we aan God denken dan. Zie ik red om te beginnen, dat is mijn verlangen naar God, ja. Ik moet hier, wanneer we Busze verstaan dan, wat het meint dat, ja. Ik versta dat zo steeds, Busze meint, dat we ons dat het werkelijk leidt wat ik gedaan heb. Okay? Dat me zo leidt, dat ik een endernis merk in mijn leven. So dat meint hier, ik geloof immer zo steeds, God, zijn genade schijnt immer aan, wanneer ik deze lijn molen aan de rechter zie, dat zijn dingen Gottes, die hebben dat aangenomen, dat dem Christus, Jezus Christus. Ja, dat zijn betoeld, maar de mensen door, wat hebben een zin leven en God redt. God redt hen. Ik geloof dat niet een mens, ik weet dat, er is geen mens op deze wereld, die heeft nog niet God zijn stem gehoord. Manchmal hebben we het niet gewusst, wer wir, want falls ik sowieso anders, maar God heeft ons geredt. Weet je wat, mir ist das mal ganz klar geworden in meinem Leben, dass da ist nicht ein unschuldiger Mensch, was nach Hause sein, nicht ein unschuldiger Mensch. Because Gott sagt, jeder einer soll die Gelegenheit haben, er will uns im Himmel haben. Maar nu kijken we hier wat hier passiert in het Nieuwe Testament. Nu zijn we zum Glauben gekommen. We hebben Busse gedaan. Ja, so mein, van het oude leven, we zijn hier zo steeds, van God weggegaan om dies te nemen. En God zijn licht, dat dacht op ons op. Ja, God heeft lief voor ons. En weet je, alle wijze mal kijken en waar we zijn, wat er passiert net. God laat ons waar weten, hij heeft ons lief en hij wordt gleichen, want we willen ons leven ändern, werkelijk voor allemaal te leven. Dat daagt ons maar op. Dat kan een boodschap zijn, dat kan een gebedsleven zijn, dat kan een Bibel lezen zijn. Dan daagt ons erop. Maar je moet krijgen door, waar een wohl te merken. Wil ik dat doen of wil ik dat niet doen? Dat hebben deze mensen krijgen ze een goede wohl aan als ik heb. Hier in Christus heeft ze een wohl ook iedere dag. Ja, hoe God tot ons reden heeft. Hij zegt, John, doe niet zo stil. Ik wil gelijk aan die onderste is. Maar weet je wat, we hebben wohl in ons leven. Als ik dat wel doen, om hier nog weg waren te gaan. En weet je wat, krijgen in het Nieuwe Testament hier, wat we God zijn dingen zijn, door is waar God tot ons reden heeft, maar daarna ga ik nog wohl, wat ik wil doen in mijn leven. Ik kan God zeggen, nope, dat doe ik niet. Maar ik zeg, joh, hemelse Vader, ik wil dit doen. Ik kan het niet verstaan, maar ik wil die geloven wat die zijn is. En die dingen, weet je wat, dat is wat God nog checken dat, want ons hart kan zijn, joh Vader, ik wil dit doen. Dat check, ach God. Manchmal het uiterlijke, het körperliche, dat is gewoon zo klaar, maar bij de zeil, ja. Je God dat naar ons checken en wat onze zeil van entscheidungen merken, dat ons hart, nemen we dat, ja. Wat merkt mijn hart van entscheidungen in mijn leven? Wat doe ik iedere dag entscheiden? Wanneer we opstaan zu morgen, heb ik dat klaar, wem ik dein doe? En dan merk ik dat we alle in openheid zijn, zoals het komt. Merk ik de klaarheid, voedselrijk. Daar is hem daar, weet je wat, we worden wat beleven, wat mens ons wat deed, joh. En dan vangt de vlees vangt aan te toben, zeg ik, mens, den willen we terug holen. En dan zegt God tot ons, nou, waar hebben wij? We hebben hem vergeven, we hebben hem loslaten. En weet je wat, dan hebben we een woel voor ons, niet zo? En weet je wat, ik leef, we hebben alles in de charm van, ik weet, we hebben alle charm van iedere dag. En God checkt naar het hart, wat voor een scheiding merk ik in mijn leven. Dat uiterlijk, ja, God checkt naar het hart. Weet je wat, God checkt waar we innerlijk doen, ons hart verlangen dat mensen doen dat het uiterlijk door. Kijk, veelmaal is het dat mensen die dan op werken gaan. Wat werken meint dit, wanneer ik recht doe? Ik wil een beetje nemen, wanneer ik wil katholisch zijn.
Okay? De katholische poop verlangt dat ik wel rein jeder woord wat hij zei, dat komt van God, dan zie ik, ohne Zweifel mag ik dat nog komen. Wat wil ik dat niet doen? Nou zegt hij, du bist rebellisch. Du musst Busse doen. Ja. Okay, de enige weg wat ik kan aan bewijzen dat ik een Busse gedaan heb, te alles jou zijn wat hij mij zei dat. Dan heb ik Busse gedaan. Maar wat van mijn hart zegt, dat schafft gleich. Dat jankert mij niet meer. Kijk maar, dat is een falsche leer. Dat kan niet meer metkomen. Ik ben onder. En dan zie ik deze persoon zich hier. Ja? Hij vindt dit hier. God laat hem hier. Hij neemt dat aan. Wel, onder de poop en de katholische dat je best allemaal rebellisch en je aan. Maar God ziet je en die heeft er echt een scheiding gemaakt. Nu ziekst je aan en er staat een mens ging er aan gaan. Jij weet verstaan wat ik meen. Ja? Dus God non-chicken dat is maar ganz anders als wie mensen non-chicken dat. Mensen doen nog werken nog aan, wat de mens bewijzen dat, en God checkt naar het hart nog, wat de mens dan is. Ja? Want mensen ook zo staat doen. Ja, dat kan zijn in de kerken, dat kan zijn in de eigen, en zo wieder, wanneer wat passiert is, dan wordt er non-gecheckt, wanneer de werken niet graag zijn, wat jane persoon leven dat, wel dan is het plus niet meer een nieuwe komen. Dan zijn we aan dezelfde leven, dan rebellisch, of we zijn aan worden stempel die geeft niet zo. Maar kijk maar, het is zo denken mensen niet zo. Vele malen waar ik aan mensen dan ihre macht met uitwijzen. Krijg de Farizeeën hier, wenn we denken in het Oude Testament, de Farizeeën hadden ook dem zijn en die hadden power, die hadden macht, kracht over de mensen, ja. Wat zij zeiden, dat 4 En die wilden ook brokken. So die deden manchmal zoveel dingen op mensen opleiden, die wisten, die kunnen het niet doen, maar zij weer naar de goede mensen, ja. En Jezus hield die nog ver, dat die mensen zo moet werkelijk anders, ja. So weet je wat, wenn mensen is dit leven deed, en hij heeft wat gedaan, hij weet zich dat niet kan smaten, hij is over de lijn gegaan, loopt nog zijn bijspel, de katholische kerk. Maar kijk wat hier passiert, deze mens, wat niemand vrede had met andere mensen, besonders met de priester en de poop, maar hij heeft zich aangesteld voor de kracht der mensen. Oder, die deed zich bespelen. Weet je wat, dat passiert ook verder van deze naam. Hij wordt plus matchspelen, zijn als alle goud, en die duiken alle nog. Hij wordt niet kerk voor, en hij wordt alles matmerken, maar innerlijk. Is nog niets geändert. Hij wil nog ganz geen aangaan. Niet plus katholische kerk, maar ook in veel dingen kan je dat ook zijn. Wat wanneer een persoon als ongegroefd met schwijnse beelden zijn, alcohol, drugs en al zo'n soort dingen. En weet je wat, die mens die wil hier in de voet van. Kijk maar hier, dat is gelijk dat een mens immer in alle dingen vrij wordt. Weet je, ik kan vrienden staan, waar die van het oude leven zijn, niet het leven aangekomen. Sommige dingen zijn automatisch voet, geen verlangen meer. Maar dan is het nächste door, dat verlangen, dat is nog niet waar. Wat dan? Is dat maar God zijn kind dan? Want dan hebben we kampen dat met deze dingen. Dat moet hij dat niet rots. Maar hij heeft niet dat ding, dat kampt aan waar het twee. Weet je wat, de vriend laat hem gewoon talken deze dingen. Wel, nu kijk maar hier, want hij vriend twee volgen dat, not leven naam, en mensen naar de uren, dan is het verrückt. Die mens vielleicht heeft hij zich niet moest bekeerd, vielleicht is hij niet moest een ander passiert in zijn leven. Maar weet je wat, wie kan gewoon naar het hart checken? Dat hart wel hier in een onderweg. Plus weet de charpa hier, die jankert dat niet. En zoveel meer, weet je wat, we zijn een vriend door, die heeft het gezegd. En weet je wat, zo'n mens zo weit uit is dit, waar niks zegt hem, du wist plus goed. Want du really wist, dan wordt het anders zijn in leven. Maar weet je wat, we kunnen gewoon zien wat zijn, we kunnen niet echt wat zijn. We hier nu wordt gleich en anders. Wat is een verlangen heeft naar die dingen? Die wordt. Maar weet je wat, God zit dat. Wat die mens dat deed, ja. En ik leef zo dit. Ik moet veel meer zo'n persoon, wat zo'n druk on je dit is hier, wo even nog vielleicht de predikers worden haben sein, weet je wat, wanneer de really wist, dan wordt dingen geändert haben, dan wist je gleich maar deze dingen doen. Maar die mens fällt er waar het trainen aan, because zijn vlees, dat heeft zo'n verlangen deze dingen om. En mensen rechnen op hij zijn dan, maar God kijkt naar het hart, wat die mens dat wil. Ik ga wel iemand hier een beetje een geschicht vertellen, het is een beetje een gedanken, joh. Wel een bijspel nemen. Je zat op de eerd met een vriend toe. Maar eenmaal dan is God verhuurd en zegt God, nu stoot op. Du staat pas plötzlich op. Maar die vriend kan niet, because dat is je leem van hier de half der. Die kan niet opstaan. Die wordt zeggen, hier opstaan dat die topen kan. Maar hart mal hier, mensen willen nu zeggen, du bent reich, du hartst God, die vriend heeft God gehart, die staat er gleich. Maar wat je God nu nog? Die mens wordt wanneer kan. Wanneer bloos wordt schaffen, die wordt het niet doen gaan. Maar nu is het niet door. En dit is mij wel klein worden, voor mensen eenweg rechten doen, en God checken ganz onderweg doen, because het hart hebben verlangen doen. Busse mijn van eenweg aanwegen onderweg leven, niet zo? Dat meint ik in alle dingen voortsplaatselijk 100% alle door zijn, dat we worden gleichen. Maar weet je wat, God checkt ons, wat je zoals hier zegt,
wie zum Glauben gekommen sind, wir sind so ein kleines Kind durch für Gott, nicht so? Gott ist gut verdrüssig und da über uns, wenn wir fallen down oder wir haben was getan. Because weißt du was, wir können nicht ein Ding tun, uns ganzes Leben, was Gott verfehlen hat. Hey, wo da? Gott wird niemals dann sagen, meinst du, hatte ich die nicht tun da? Das weiß Gott alle. Weißt du, das ist ein bisschen, wenn ihr einen Baum haben geplant. Das ist ein Kinsel da an Erde haben gesagt, dann fängt er an zu wachsen. Wo ihr Fuß da, wenn ich ein Baum hast, der erste Jahr? Of course not. Die pflegen das, die schaffen das, das soll wachsen, wenn die sein dort, ein Tag wird Schmackerbaum geben. Und weißt du, was kriegst du von uns Leben hier? Wenn wir eine klare Ändernis merken ans Leben, Gott sitzt dort. Und er sitzt dort, fängt an zu wachsen da. Aber weißt du, was für Menschen ist, niemand bosig noch. Ja? Da musst du all diese Dinge, die tun hat. No, das geht so. Weißt du was? Weil wir wollen immer Menschen gehen, wo wir nachher noch kommen, wo wir Gott ja. Und das ist, wo uns Gott Frieden haben, dort uns Ziel ist, für Gott zu leben. Und das ist viel wichtiger als bei Menschen. Jesus sagt höchstens dort, check mal, ans Hort, das ist, wo er nur checken darf. Und er sagt, wenn das Hort angestellt ist, dann hat Gott einen Frieden ans Leben. Weißt du, wie Menschen jedem gesagt sind, dass ein Gott, wie glauben manchmal, dass steht, dass Gott der Dinge von uns verlangt, dort nicht mal zu gehen, jetzt zu tun. Okay? Ich will ein Beispiel geben. Das ist ein Laden, das hier, ja. Und dann würde ich hier die Verste sagen, das muss ein Opel lesen, aber das ist kein Opel hier. Dan worden die mensen zeggen, das ist kein Opel. Ich kann, no, lees mir ein Opel uit. Weet je wat, dat is ons beeld manchmal von Gott? Weet je wat, wenn Gott von uns wat verlangt hat, Beispiel, hij würde sagen, neem een rode Opel, en grein een rode Opel hier hat, wenn Gott sagt, neem een rode Opel, dann würde een rode Opel sein, hij heeft mij niet geleend, van waar ik wel. Maar we haben manchmal das Bild, Gott dat Dinge von uns verlangt, wat bloß allmählich kon te komen, en zo'n Gott habe ich euch. Weet je wat, wo die bij zich gestern als een Fleisch immer gegen Gott gehen, die will alle Worte ten schlechtet nehmen, wie gegen Gott gehen doen. Das ist ihr Ziel. Die bij zich gestern worden immer karakter onderdeel nehmen. Ja? Want wir hier so steht, ein christliches Leben haben, so steht, die worden uns rein immer verdammt. Wisst ihr das? Die worden uns immer verdammt, die bist nicht gut genug. Gott ist nicht zufrieden mit dir. Weet je wat, wenn wir ein schlechtes Leben haben, dann geben sie uns Mut. Sagen, das wird schaffen, das wird nicht, das bohrt nicht. En weet je wat, we gaan veel meer op dan dat je danken, want ik moet van God komen doen. Because God verlangt niet van ons dingen wat we niet doen kunnen. Dat is mij klaar. Zo'n God heeft je bloos gelijk. Kijk maar hier, weet je wat, ik kijk aan ons dit. God heeft zo'n vrede in ons leven, we worden voor jou zijn te armen en alle dingen. Wat immer hij ons opgeven dat. Laat het kleinste dingen zijn, vielleicht in persoon gaan en dingen betalen, dingen ruimen. God heeft een vrede in die dingen. En weet je wat, God wordt niemand meer op ons opleiden, wie draaien kunnen. Maar krijg deze dingen, weet je, wat hier passiert net in wat hier. Ik geloof dat steht, God redt zu ons, hij wil dingen van ons, ja, hij wijst ons dingen, hij maakt dingen klaar. Maar ik krijg hier in mijn hart, ik krijg een rebellische hart, want God mij zegt, John, ik wil gaan die als nemen een mens voor een opzeken, dat ding betalen wat hij dan doet, wat hij zegt had. Dan zegt mijn hart, doe ik wel. No. Dat is een rebellische hart. Kijk maar hier, God heeft mij lief. Maar hij zegt, John, ik wil gaan dit zoals te doen. Maar mijn vlees zegt, dat doe ik wel. Weet je wat, hier is voor God, dat is een hemelse vooraan, dan vangt hij aan te schaffen in mijn leven. Hij heeft mij wat gezegd, wat ik doen zal. Dan vangt hij aan dingen in mijn leven aan te brengen, wat mij moet handwegen doen. Die dingen gaan ons gewoon schijn. Weet je wat, wie als ouderen, manchmal moet onze kinderen nog mal geschacht. Je moet bloß niet hard genomen met weer aan, nu moet je zeggen. Maar weet je wat, God schaft ons elke weg. Hij wil gaan, dit jonge man hier, een Beispiel nemen, dit jonge man zal maar wosten in zijn geestelijk leven. Wel kan hij wosten, wanneer hij rebellisch is en geen on is. Weet je wat de hemelse Vader wat dan? Hij was dingen in zijn leven aanbrengen, wat hem wat gleich schijn gaan maken. Because zijn ziel is naar hem, dit jonge man zal maar drie opleiden, zoals dit hier, wat God wel van mijn leven heeft. Ja? Kijk maar, dit is God zijn woord wat openbaard is. Ja? God's revealed word. Ik wil nog explain wat dat meint. Ja. Kijk maar, dit is waar de Heilige Geest in ons leven schaffen dat, ons dingen klaarmaken dat. God wil ons gewoon naar rechten wat ik niet weten doe, maar wat ik weten doe. Nu als de Heilige Geest in ons leven schaffen dat, die wijst ons dingen klaar, dan vangen we aan God zijn woord te lezen, dat is God zijn written word, dat we God het heeft opgeschreven en bejukt. Dan vangen we aan te lezen. Nu kijk maar hier, dat lijnt smak op, wanneer ik wil God tevreden staan, dan hebben we vrede in ons hart. Dan zeg ik, jo, Herr, ik wel. En wo ik ga niet dat je doen, dat is wo ik kon hem gebeden. En God kon zeggen, Herr, mij dat leid, dat ik niet gehoorzaam zie was. Herr, ik wel.
Ik kon dit ding niet verstaan, wie veel lijf voor jane persoon, we hadden ook wel mee aanstaan voor dit. Weet je wat, dan zie ik wat ik krijg door, hoe God me wel aan, wanneer ik heb jou gezegd, jou had ik wel. En dat is ons manchmal goed te zijn, because wanneer this mens dat niet deed, we zijn een zeer rebellische mens, maar God kijkt aan, dit is zijn zin, hij heeft hem lief en hij wil hem leren. En weet je wat, onze stad was weer waren, niet zo, in ons leven. En ik leef mooi te doen, maar we hebben manchmal een ganz falsch beeld van ons hemelse Vader, krijgen deze dingen. En weet je, ik heb hier mal opgetekend, zoals dit, en wanneer we eerst mal te Jezus komen, dan, we zijn niet christen. Weet je wat, alles wat we doen, dat verveert God goed. Because hij kent ons. Hij kent de aanvang, de middel, de eind, hij kent alles van ons leven door. Zo die dingen, als het staat, hij veert zich immer weer dingen aan te brengen, dat hij kan dat doen, wat God van mij verlangt heeft. Nou, een gedanke, viele Christen denken, dat God schaft, zo staat, dat hij dingen verlangt van ons, wat we niet meer doen kunnen. We hebben twee vrienden hier nemen, ja. We hebben einen Tom naam. Weet je wel, wanneer Tom een boodschap heeft van, hoe aardig dat is drinken, wat er daar aan staat, Tom deed zich groot, wenn hij deed je goed drinken. Weet je wat, Tom verlangt dat niet meer. Hij jankert dat niet meer. Hij heeft niet meer een chance te hebben. Weet je wat, hij heeft te bezien, een tweekenbank en een vriend, die heet Ebe. En Ebe is een drinker. Die kan zich niet helpen. En weet je wat de onderscheid hier is, van de beiden in de tweek zaten en de ene heeft een boodschap van drinken. Tom deed zich een beetje en denkt zich een beetje groot. Hij boort dat niet. Hij heeft niet meer een verlangen nog. Maar Ebe valt zich verdomd, because hij schmidt zich allemaal waar aan. En zien de troubles door. Dat is goed dat Ebe dat wel. Weet je wat, en zien wat zegt hij, God, ik wil niet bloos drinken, kraken en wat u zei. Hij heeft zo'n verlangen naar God te komen met die dingen. Wat hij deed is, weet je wat ik mooi kan met mensen is dit. Veelmaal, we zijn zo vertiefd in onze zinnen, dat is wat we handchecken doen. We vergeten ganz te checken, wat ons help is. Dat is hier, ons hemelse Vader, wat zo hier wordt liggen, ons de kracht geven. Weet je wat, veelmaal is het hier, zoals we geloven dan. Check maar, krijg wel dit gedanken hier. Dus ik geloven dat waar me niet danken. Wel, wanneer ik geloven dat, God kan me in dit ding niet helpen, wat niet niet doen in mijn leven. Weet je wat, dan vang ik ons stad te denken. Ik wil hier wel, maar weet je wat, zo'n Ebe, waarom we spelen neem Ebe? Hij gelooft dat, hij wil hier gaan. Hij gelooft aan God, weet je wat je zien danken zijn, dat helpt alle niet. Ik val bloos aan wat erin. Ik zie een stukje kloor en wat aan. Weet je wat, even zien je veel leven is, om je dat battelig slag, wer hij maar is, because weet je, hier is een ding. Hij deed zich veel meer denken wat andere mensen van hem zeggen, dan neemt hij zich dat te wat. De vele mensen zeggen, dan du was gooi. Wanneer bloos maar wist, wil schaffen. En hij neemt dat te wat in zijn leven. Weet je wat, hij verdampt zich, hij kan leren. Weet je wat, dat is goed als God nog aanchecken deed. Nou, dat is niet schick, ja. Want je wordt de Ebe vragen, blijf je aan God, joh, ik doe. Was du drinken? Nee, ik wil niet drinken. Maar ik weet niet wat ik zal doen, zeg dan. Weet je wat, zien, wat is du? Dat fehlt bloß hier so steht, dat hij zich kan handgeven, dat God am zijn dat hij is een wertvoller mens, God heeft lief voor hem, God heeft een plan voor hem, dat hij bloß maar een ganz ander beeld heeft van wer God werkelijk weer. En vele meer, weet je wat, zo'n persoon wat zich zo doelraan deed, die heeft een goed gerechtigd beeld van God waar ik aan. Dat is goed door. Weet je wat, een dag, ik wou een bijspel niet schick zijn, ik zo, een dag wat is Tom dat mij maar klaar zijn, heeft niet om zich beroofd aan, because I'm fysiek te drinken never niet meer. Hij is niet meer een pleuw aan zijn leven. Maar die arme Ebe, joh. Weet je wat, dat is één ding wat God heeft nog goed plaats, zich weggenomen van hem. En dat vroeg me maar einer nog, weet je, die vroeg me zo dit. Wel, dat drinken ga ik voets kan afloten, maar dat schmecken is bijna helemaal een charm. Waarom vraag ik dat? En dan kom je deze gedanken aan. Is de king Israël van Egypte uitkomen, ja, die weer niet 40 jaar in de woestijn en dan komt hij in Canaan aan. Waarom deed God niet rein alles uitriemen dat hij bloos een vrije land had, dat is niet charm van de baan. Weet je, eenmaal door trouble is, we vergeten dan is, want alles zo goed is, dan vergeet we van God. En vele meer, weet je wat, want God zijn deze dingen nog later in zijn leven, dat is het een sterker wordt. Dat hij moet charm van heeft in zijn leven. Dat hij, ik kijk hem en zeg, God brookt zijn charm van, dat mens immer nodig naar God komt. Dat we op dat aan zijn hand vasthouden dan. Because zo'n wat niemand een charm heeft met die dingen, die denkt er niet meer even. Weet je wat, is veel te vrij manchmal. En ik geloof, God brookt deze dingen, om ons nodig naar aanbrengen. Een paar andere gedanken heb ik. Kijk wat ik eerst zei van een vriend, wat hij zaten daar. En God zegt ons, nu stoot op en die wat God kan, hij staat ook op. Maar die andere wel hier in zijn hart, maar ik kan dat niet. Maar God zit in zijn hart en ik geloof van God zien jou nog, bad hand in verlangen om te doen, niet zo? Bad wel die oorzaam zijn, bloos de ene kan niet.
Maar wie dan manchmal zo staat? Kijk eens, dus Tom wordt zeggen te zijn vriend, hey, du was plus gooi. En hij zei, ik kon plus niet. Maar weet je wat God chant dat hoort? En ik wens, we kunnen wel de weer wat Jezus broken heeft. Hij zei, dat je niet recht, nog niet verdom. Dat moet een broeder zeker verstaan. Je moet lui houden, moet je naar ons voeten. Nee? Maar vele malen, weet je wat, wat de fariseer bij zich houden, wie zijn zo'n gouden mensen, die krijgen zij eigen aanstaan om niet met zo'n dingen te kampen hebben. En dat fehlt iedereen, weet je wat, en van zo'n dingen moet we ook bussen doen. Dat onderkant bij God, wie hebben niet graag gedacht over dit zaak. Vielleicht hebben we wat gereed over die vriend door. Zo heel niet meer een vrouw zo staat, wanneer is het tijd om bussen doen? Weet je wat veel personen doen? Die gaan immer zo stil te houden, God is in het dal. Ja, ik heb immer dat, ik gebruik het bijspel manchmal zo staat. Even een Christ kon deze gedanken hebben dat God heeft een geweldig grote honger en hij leert bloos wat we een fehler worden merken en wat hij ons met hem honger geven. En ik wil nog een bijspel geven. Dat we helemaal zijn, morgen vroeg die zetten buiten naar zondag. We hebben zijn normaaldag zetten ze buiten door. Je hebt ganz schijn, manchmal dan zeggen, rote vroeg los, dan zeggen ze, du bist mir da. Zeg ze tegen morgen. Dan zegt de man, ik zie die gleich da. Jo, du bist mir da. Ik weet dat, ik kan feilen. Dan zegt de man, maar die hast je nusje, wie haben je nusje? No, zegt ze, du legst mir bloß ver, du bist mir bloß da. Is dat niet manchmal zoals wie God non checken doen? We hebben het gevoel dat God is mir da, ik doe wat aardig en we brieven ons, we zijn, en we weten bloß niet wat we doen hebben. Bloß ons valt zich dat zo staat. En wat je hier moet dit zijn, die gevoel, die komen niet van God. Dat deed God gewoon niet zien, dingen. Ons hoort, weet je wat, maar wie mensen van met God hier staat, check maar, we zijn gehoorzaam tot wat God ons wijzen heeft, wat hij ons openbaar heeft in ons leven, door de Heilige Geest. En we lezen, we komen in God zijn woord, laat het zijn zelfs lezen, en kerk en zo wieder. En check maar, wanneer al die dingen opleiden doen, dan hebben we geen angst in ons hart. Dan stoen we reich. Wo wir Angst haben, vielleicht haben wir verstärkende Sinn, und der muss bezahlt, der muss reich gemacht. Wenn all die Dinge reich sind, weißt du was, die beide Gäste haben eine große Freude an, wenn die können uns zwiebelig machen. Du hast was zu tun, du hast die Arbeit. Wir haben euch. Weißt du was, wir sind manchmal so vertieft, wie segnet sind. Gott wird uns mehr offenbaren, wenn ich reich da. Gott schafft in uns Wort, der schafft in uns Leben. Und ich glaube, wir nicht, dass diese früh hier sind, ich glaube auch nicht, dass wir sind, aber manchmal dann rufen wir, Gott, die beste Medaille, die hast was, no, das ist gut so. Weet je wat, God wat dingen in ons leven aanbrengt, dat hij wordt ons manchmal sterker merken, dat hij wordt ons gelegenheid geven, werkelijk voor hem aan te staan, voor hem te leven. Nee? Maar dat hij ons daar is, dat kan ik bloos niet, dat geloven niet zo. Kijk maar, een van die dingen, hij hebt geschreven, een van de beste dingen van ons God is dat we kunnen hem niemals verdrietig merken aan ons, wat we zijn. Because hij weet alles. Weet je wat, wanneer je in een stadje veel gaan, manchmal, dat wundert God gleich. Because hij kan ons. Hij kan wat hij vindt schaffen dat. Kijk maar, waar we allemaal waren, dus 3 arm gaan werden. Hij is een God. Weet je wat, hij wordt niemals voor dingen hopen wat hij niet kan hebben. Hij wordt ons niemals dingen verlangen in ons leven wat we niet kunnen doen. Hij had in gedanken zo staan, wie mag ons dit denken doen, ons geloven is zeer zwak. Weet je wat, ik kan ons dit zeggen, dat is geen probleem. God wordt sterker maken, want we worden harken. En dit is waar deze gedanken voor mij manchmal dan komen doen, krijg je een stit. Deze collage hier. Ik wil ook gaan hier met je mond, dat is je verstaan kan, ja. Ja, dit is ons leven, wat moet zijn, onze ziel, ja. En dit is het oude leven hier. Mijn gedanken is iedereen zo staat, mijn ik, die heeft eeuwig in het oude leven, zinnenleven. Wanneer we drinken doen, al zo'n soort dingen, die doen we voor ons, die doen we goed voor zes van. Dat is allemaal ons gedraaid. Maar ik moet hier wat hier passeren nou, wanneer ik mijn ik afgeven, God mijn leven aankomt, weet je wat, van dat moment hier, mijn ik moet te zien gaan. Nu heb ik dat klaar in mijn hart, nu is God daar. En God zal me in alle dingen regeren. Daar is zijn leven, ja. Het is dit leven wat God me gegeven heeft. Dat ändert niet alles even naast. Als ik zeg, een mens die vangt aan te denken, vangt aan te schaffen. Maar ik moet hier passeren dat. De meer we kunnen dingen afgeven naar God. Want God ons reden dat. We zeggen, jo Heer, ik wil. Ik moet hier passeren dat. Ik moet immer kleiner worden in mijn leven. En weet je wat, dat passiert gleich even nach. Dat passiert manchmal nicht in een jaar, manchmal 2 jaar. Wie langsam schafft God in ons hart bij, dat we moet ja zijn dan. En de meer ik kan ja zijn, wat ik mooi kan doen is dit, ik moet de meer vrede hebben we in ons hart. En ik wil dus dit zijn, ik geloof echt dat het vlees wordt ganz immer weg zijn. Ja, dat vlees wordt immer wat even deel komen. Maar ik moet hier, de klaar ik dat ha, ik leef voor God en God alleen. Hij is de God wat mijn hart leven heeft, de sterker wordt we. Ik moet hier, dan vangen we aan geestelijk te wachsen.
Dat is voor wie ze dit zijn. Kijk maar hier. Dan hebben we Jezus in ons hart. Jezus Christus woont erbij niet zo. Kijk maar hier. Dat is echt leven daar. Dat is op je buurt wat God mij heeft openbaard. Je krijgt daar zijn woord. Daar is zijn jes wat mij geschaffen heeft. Mijn gedanken leven. Nou ik vastnemen. In 2 Korinther 10 vers 5. Dan zegt dat we zijn onze gedanken moeten vastnemen. Dat die Christus gehoorzaam zijn. Nu schaf ik met mijn gedanken leven. Wanneer ik me verdomd voel, nou, dan zeg ik, no, dat neem ik niet aan, because God deed dat niet. Ik zie vrede. Ik heb vrede met God. Mijn leven is opgeleend als God wil hebben. En kijk maar hier, mijn wolken komen over daar. Kijk maar mijn emotions. Mij vangt aan werkelijk aan schijn te gaan. Dus we leven nu. We hebben vrede in ons hart. En kijk maar, mijn wolken vangen aan uit te komen. Ja? Ik vang onze stad te leven. Ik val moedig in de kerk. Mij heeft dat schijn. Ik lees de Bijbel. Ik te beden. Kijk maar hier, die wolken zijn. Ik zie zo'n mens. Zo'n nobels ik het gleich in haar. Niet zo? En deze dingen dagen eruit. En dat heeft te doen. Kijk maar hier. Want wie willen Busze doen? Kijk maar, en ik weet dat een kind God is, die maakt mij wel Busze doen. Kijk maar, dat is gewoon een vrouw, ja. En dat mijn van dingen wat mij klaar zijn geworden, waar ik zie geen God gewoon. Dan zeg ik, hemelse voor mij dat het leidt. Ik wil zo'n dit leven niet gaan. Dat is waar ik mijn leven maar aanstellen, dat is God van mij wil gaan. En de mij ik dat doe. Kijk maar hier, hij nou wat aan. En ik zie hart dat het schijnt. De ik wordt in alle wassen moet blijven. Ik zou kijk maar wenig oppassen dan. Dat oude wel waar even hand nemen, maar kijk maar wie loopt nog gleich. We hebben vrede met God. Wanneer dingen aardig zijn aan ons leven, wat er veel te ändern, weet je wat? God wordt me dat zeggen. Der redt zu mij. Stukje 3 studeer ik maar het Oude Testament van Abraham. Dat is manchmal een ding op je daar. Ja. Abraham had geen Bijbel, maar wie God wat naar Abraham kwam, niet zo? Abraham wist niks van God. Maar het zegt dat God kwam naar Abraham, dat hij zich openbaarde aan Abraham, en Abraham geloofde dat. Kijk maar hier, hij geloofde aan hem God. Dem een God. Hij kan niet van Jezus en Elias, hij kan God. En zijn gedanken gingen ook doorheen, weet je wat? En God had een gevallen aan this man, because weet je wat? Abraham had zo'n lief voor God, dat we wel zijn ene zin te offeren, ja? Dat vinden we in de Bijbel. Zijn wolken bewijzen dat in zijn leven. Maar weet je wat van verder wie van daar gaan? We hebben God, we hebben Jezus, we hebben Elias, we hebben de Bijbel, we hebben kerken, we hebben al die dingen. Nog veel meer volop is. Jij moet je wachten, nee. Zijn leven heeft God. En kijk maar, en wanneer we aardig doen, dan maak ik immer weer als dit. God is daar. Ik leer me, want laatste ding in ons leven, dat de grond is, Jezus Christus, dan wordt het geschaffen, dan wordt God de band uit ons zijn. Ja, een paar gedanken, het is vrouwen opgesteld hier. Hoe lang dit Busze dan? Hoe lang dit dat? Weet je wat, dit niet maar 1 seconde. Niet 1 seconde. Niet tussen ons en God. Tussen mij en God, die het plus zoveel, ik zeg, joh Herr, ik wil dien wel doen. Ik wil zoals du was. Dan heb ik de kracht aangesteld. Maar ik wil in de aardische dingen, de fysische dingen, dat worden met langer gebruikt. Dan moet ik aanstellen. Maar weet je wat, tussen mij en God, dat brukt niet maar 1 seconde. Heb ik dat rein ganz klaar. Nu stoe ik wel reich met God. Kijk maar hier, moeten mensen nog alle soorten dingen doen? Wel een bijspel nemen. Kijk maar, wel zijn een man die schaft hem stuur. En een dag hij steelt zich $100 van de til uit. Ja? Vielleicht van een nobel zijn til, wat helemaal. En dan voert hij in het huis en God redt te aan. Wel, nou, dat is een omgeving. Waarom? God zegt te hem, waarom? Je hebt aardig gedaan. En ik wil gaan, dit zoals u opkloren, dat we waar vrede kan zijn. En weet je wat, lang in de nacht, dit welm hier, hij zegt, no, they will never end war, mij veelt dat geld. Weet je wat, dat slecht in ons leven, dat wil er niet moet bijgeven. Maar weet je wat, God laat welm hier niet toch, en hij know wat te doen. En man eenmaal midden de nacht zegt welm, joh Herr, ik wil. Dit wil ik betalen, dit wil ik recht maken, ik wil voor die leven. En nu hoor ik maar hier. Als Adam nu recht met God, we würden sagen, joh, hij stimmt niet recht, ja. Maar weet je wat, mensen würden sagen, stimmt nog niet, die moet eerst het geld gaan teruggeven, dan is hij recht. Dat zijn waar de woorden in de wereld gekomen, zo. Dat komt bloed aan. Maar weet je wat hier passiert, deze jonge man, deze waarom zegt, joh Herr, ik wil, en dat wordt terugstellen, ik wil recht met die stom. Maar weet je wat, God ziet u wie dat nu recht, want mensen naar u, maar dan niet. Because de laatste dat nog alles aangehandigd, dat betaald, de straf hebt die genomen, alles, best u nog niet vrij. En ik leef voor God dan. Kijk maar, ik doe niet waarschuwen dat we niet zo'n dingen recht maken met mensen. No, dat meen ik kwijt zo. Maar het wichtigste, nog veel wichtiger is, wat doe ik met God? Staat dat recht? Ga ik vrede door? Wat zijn de dingen waar ik nog moet aanwegen en recht met mijn leven bijaan? Kijk maar, dat heeft mij om bijzonders te doen met zinden, niet zo? Kijk maar, wanneer zal ik Busze doen? Dat is een vrouw. Weet je wat, we hebben niet de mensen nog gewoon, we hebben dat doen wat God openbaart in ons leven. Okay?
Bau oben worden. Wenn Gott mir das sagen, dann werden wir das tun. Viel mehr Menschen zufriedenstellen, ist viel schwerer. Aber Gott ist nicht vor, zufriedenzustellen. Wat wil ik hier mooi Busze doen? Kijk mal hier is het ding. Wie moet nog gestelijk aanvangen te wassen, wie manchmal zijn, dan wat de Feind ons aangeven dat, of wat God ons aangeven dat. Dat kan van God zijn woord komen, dat kan van andere Christen zijn, dat wordt niet zo nog mal met andere vertalen klaarmaken. Ja, manchmal hebben we voor dingen Busze gedaan, wat God zin zijn geweest. We zijn ook geen God gegaan, we zien wat, we ons wat winnen hebben gedaan, niet zo. En weet je wat God wat ons zijn, wanneer het je speelt, ja. Hier had ik een gedanken, aber ik zie zo weit van perfect. En ik moet nog zoveel wassen. Ja, maar kijk maar, hier is waar dit. Normaal is het voor de rest, want het kleine kind niet alles voets kan doen, niet zo. Maar we hebben vrede, want onze kinderen gehoorzaam zijn. En die willen die dingen doen, niet zo. En ik alles krijg dat, zoals we geloven, maar die zijn gehoorzaam, niet zo. En ik geloof, God krijgt ze stoten aan. En ik geloof, hier wil niet zin leichte denken meer. Je zou me niet zo stof verstaan. Ik geloof, een mens wat een gemeenschap heeft met God, die wat niet moet zijn, zin bouwt niet zoveel die dat. Because die wordt wegblijven van die dingen. Die willen met God vrede hebben in zijn hart. En ik geloof, we willen alle niet zo. En weet je wat ik dit gedanken had hier? Mir wird het wertvoll, wo Gott reden hat, wo Gott schaffen hat. Und das für mich die Gedanken mal hinkommen, wo wir Menschen sind. Und jedemol, da wir sehr viel leichter, da wir waren ans Busse down, wir waren eine rechte Menschen, wo wir schwören, alles neu kommen sein, vollkommen sein. Dann haben wir Frieden ans Hart, aber das ist ein ganz anderer Weg, wo Gott noch anschicken hat. Gott sagt, von uns Hart reich ist mit Arm. Das will ich schicken hat. Dann wollen die Folgen dort sein. Ja, und ich glaube, Gott hat mir leid, Gott hat mir vergeben, dann kommen die Gedanken ab dort. En weet je wat, dan val ik ook zo stop. En jij dat schijn, je kan een vrijheid. Dan worden die woorden ook even deel komen. En ik wil aan smult spreken. Kijk maar, wanneer we gaan aardig doen, wat we Busse doen. Dat eerste is voor God vrede hebben, dat we kunnen doorrecht staan. En het tweede is dat we ook met onszelf, dat we kunnen vrede hebben met God. Schweiß so leer.